Dit keer gaan we het hebben over filmmuziek. En niet zomaar filmmuziek, maar filmmuziek van John Williams. Nee, niet die John Williams. Deze John Williams. 50 keer genomineerd voor een Oscar. 5 keer gewonnen. En hij heeft bijna alle Steven Spielberg films van muziek voorzien. En ik heb een top 3 gemaakt van zijn 3 bekendste werken. Laten we beginnen. Of zoals de Friezen zeggen, laten we beginnen. Op nummer 3. Star Wars, die vind ik van de 3 het minste, omdat die het meest traditioneel is. Wel interessant, bij het componeren van deze melodie gebruikte John Williams bepaalde fases van avontuur. De eerste 2 tonen. Rijken naar je doel. Aflopende 3 tonen. Even op ademen komen voor nog een poging. Dan de triomferende toon, hoger dan de begintoon. Doel is bereikt. Star Wars was in 1977 zo gigantisch populair dat iemand er een disco-versie van gemaakt heeft. Daar krijg je dan. Van het album Star Wars and Other Galactic Funk. Ben je er klaar voor? Hey, daar zijn we weer. En door. Veel mensen denken dat filmmuziek niet zoveel invloed heeft. Het is al gauw goed, toch? Dat is niet waar. I love you. I know. Want zij gelooft in mij. Zij ziet toekomst in ons allebei. John Williams heeft voor het team van Star Wars wel heel goed geluisterd naar een ander stukje filmmuziek uit 1941. Nou, super interessant natuurlijk. Wil je nog meer weten, dan verwijs ik je graag door naar de Wikipedia voor Star Wars fans. De Wikipedia. Op nummer 2. De hoofdpersoon uit deze film heette in eerste instantie Henry Walton Smith. Maar uiteindelijk veranderde zijn naam in Henry Walton Jones. Dr. Henry Jones. Herken je hem al? Natuurlijk, Indiana Jones. Voor mij een van de meest vrolijke, energieke stukken muziek die ik ken. Ik word er bijna gelukkig van. Er zijn maar een paar films waar mijn ouders van het platteland naar de stad zijn gegaan om naar de bioscoop te gaan. En Indiana Jones en The Temple of Doom is er daar één van. Indiana Jones is natuurlijk op meerdere vlakken een fantastische film. Nazi's. Nazis. I hate these guys. Actie. Beide handen grapjes. En natuurlijk de filmmuziek. En Indiana Jones heette dus helemaal in het begin, toen ze begonnen met schrijven, nog Indiana Smith. Maar dat vond Spielberg niks. Dus toen zei George Lucas, wait, how about Indiana Jones? Spielberg zei, I like it. Dit zijn 2 van de meest creatieve filmmakers op aarde, hè mensen. Het is toch weer het KISS-principe. Keep it simple, Spielberg. Op nummer 1, volgens mij echt de beste filmmuziek die John Williams heeft gemaakt. Even een stukje van een clip, waarbij John Williams zelf een orkest dirigeert. Zet even het geluid hard, doe even je koptelefoon op, komt-ie. Dat is godverdomme knap, of niet? Je speelt 1 akkoord, eigenlijk niet eens een akkoord, 1 noot, 1 toon en het publiek weet al wat het is. Heb je hem nog niet herkend? Dan doen we 2 noten. Spielberg had Williams ingehuurd voor zijn eerste grote speelfilm. Die ging over een flinke vis op een speciaal dieet.
mensenvlees. We hebben het natuurlijk over Jaws. Got a lot of problems downtown, but I've got a couple of problems at the house I wish you could take care of. One, I've got some cats parking in. En Spielberg die wilde de muziek iets van een soort alien, wrang, atonaal iets, maar dan onder water. Zit wel in. Maar er komt John Williams aan en die zei, Eureka, ik heb het! En die speelt... Brum, brum. En Spielberg dacht, dat is een leuke grap John, maar wat is nou echte muziek? Nee, zegt Williams, dit is het. Dit is de Jaws theme. Mongool? Nou, Mongool zei hij dan misschien niet. Williams zei tegen Spielberg, jij hebt een oerfilm gemaakt en dit is oer. En Spielberg dacht, mijn god. Je hebt gelijk. Zeg dat dan meteen, zei Spielberg. Mongool? Nou, Mongool zei hij dan misschien niet. Dat is het mooie van dit thema. Je kan er van alles mee. Het kan hard. Het kan zacht. Het kan snel. Het kan langzaam. Omdat het zo simpel is. En Spielberg heeft zelf gezegd dat hij denkt dat de filmmuziek tenminste voor de helft heeft bijgedragen aan het succes. En ik denk dat hij wel gelijk heeft. Star Wars en Indiana Jones zijn natuurlijk geweldig goede stukken muziek. Maar je kan je voorstellen dat met andere muziek het nog steeds wel gewerkt had. Maar bij Jaws kun je eigenlijk niks anders bedenken. Weet je wel, die muziek hoort bij Jaws. Jaws is die muziek. Beter dan dit wordt het niet. Nog heel even een stukje van die clip dat hij het zelf dirigeert. Het is echt fantastisch. Ik zal het linkje hieronder plaatsen. Kijk het even, want het is echt geweldig. Je krijgt tranen van hun ogen. Je krijgt de tranen van hun ogen. Echt waar. Nee, het is echt waar. Ik geef het niet graag toe, maar het is echt waar. Hey, bedankt weer. Tot volgende keer.